allemaal en super leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe Star Stable video. En ja, je gelooft het misschien niet, maar dit is dus echt Star Stable. Vandaag gaan we echt een hele oude versie spelen van Star Stable. Dit is nog de voorloper van de game zoals we hem dus normaal kennen. Want jullie kennen mij natuurlijk van de Star Stable update video's, maar het leek mij eens leuk om wat vaker andere paardenspellen te spelen. En dit spel was eentje die al heel lang op mijn lijstje stond om een keertje uit te proberen. Maar er zitten natuurlijk nog heel veel dingen in van het Star Stable van nu. Kijk, we hebben hier Linda. En die kennen we natuurlijk ook van het Star Stable van nu. Dus ik ben ontzettend benieuwd naar deze Star Stable game. Want ik heb ook al wat dingen gezien dat het heel erg spannend gaat worden. Dus heb je nou net zoals ik heel erg veel zin in deze video, doe dan een duimpje omhoog. En dan gaan we gauw beginnen. Goed, ik speel dus ook dit personage. Ik heb niet mijn kleding kunnen uitkiezen of mijn haar. Ik ben gewoon letterlijk dit. En ik ben begonnen in deze soort school. En het ziet er echt wel heel cool uit. Maar er zitten ook best wel wat dingen in van dit spel wat we ook nu kennen. Bijvoorbeeld hier dat telefoontje. Die hebben wij ook in het Star Stable spel. We hebben hier een rugzak, maar er zit letterlijk niks in. Maar goed, ik moest als het goed is eerst praten met dit figuurtje hier zo. Eens even kijken. Oh, ik moet ergens aankloppen bij een deur. En dan word ik als het goed is binnengelaten. Oké, ik heb eigenlijk niet gelezen welke deur. Het is nou ook nog een keertje in het Engels. Dus ik ga maar gewoon naar wat random deuren toe. Oh, dat ging helemaal fout. Of kan ik het niet op de map zien? Is er eigenlijk ook een kaart? Oh, hier. Oh, hey, ja. Oh, huh, wat grappig. Ja, zou dit Fort Pinta zijn? Zeg maar de Star Stable van nu. En hier een soort kasteel. Oké, ik hoop dat we daar allemaal naartoe kunnen. Oh, ik denk dat ik hierheen moet, want hier zit ook een briefje op de deur. Oh, ik ben zo terug, staat er op het briefje. Oh, huh, hoort deze random mevrouw erbij? Oh ja, ze gaat mij aanspreken. Ze zegt nou dat mijn haar lelijk is. Bro, kijk naar jezelf. Jij hebt ook echt hele ouderwetse kleding aan. Waar moet ik dan op wachten? Of moet ik nou weer gewoon verder random mensen aanspreken? Oh, hier, kijk. Hier glinstert ook wat. Sorry jongens, ik vind dat het beeld af en toe best snel beweegt. Maar dat komt denk ik door het spel. Het is natuurlijk heel anders dan de normale Star Stable. Oh, ik denk dat dit goed is. De school heeft heel veel trofeeën. En heel veel trofeeën zijn voor paardenwedstrijden. Oh, wat? Die creepy gappie, waarom staat hij ineens daar? Ik schrik me rot van die vent. Do you like horses? Oh, nou, ik vind hem wel een beetje eng hoe die dat eigenlijk vraagt. Ik rij heel veel paard. Waarom vraag je dat? Wie ben jij? Oh, Mr. Sands. Die hebben we toch ook in de echte Star Stable? Ja. I'm sure we will meet again. Oké, dus hij is ervan overtuigd dat we hem later in het spel nog een keer terug gaan zien. Oh, waar gaat hij heen? Wacht, kom, we gaan hem stalken. Oh, huh? Oh, hij vindt het denk ik niet zo leuk dat ik hem stalk, want hij gaat gelijk een rondje draaien als ik dat doe. Oh, het is hier nog veel groter. Wat? Het is hier vet groot. Oh, wacht. Waar gaat hij heen? Waar gaat hij heen? Oh, de deur gaat open. Huh? Het is hier nog groter. Of is het het toiletgebouw? Oh, hij gaat dicht. Ik mag er ook niet heen. Nou, oh, wacht. Nu. Oh, nee, dat kan niet. Oh, jammer. Misschien is het wel gewoon echt een toiletgebouw, maar ik kan er niet in. En hier is een ster. Wat moet ik hiermee? Oh, ik heb een golden star. Oké, nou, gefeliciteerd. Ik weet niet wat ik ermee moet. Maar ik weet gewoon oprecht ook niet wat ik nu moet doen. Oh, ik denk dat het is gelukt. Ik moest een telefoonnummer vragen aan die jongen. En dan moest ik het geven aan deze vrouw. Yes, well done. Woo. Ik moet praten met Sabine. Maar misschien dat je je nu ook wel afvraagt van, wat is dit? Waarom doe je nu geen Star Stable update video? En komen de update video's dan wel terug? En ja, natuurlijk jongens, die komen zeker terug. Alleen de laatste tijd heb ik gewoon gemerkt dat de Star Stable updates best wel erg op elkaar lijken. Of het is elke keer hetzelfde. En toen heb ik ook jullie gevraagd van, vinden jullie het leuk als ik een keertje bij een saaie update een ander paardenspel ga spelen? En dat vonden jullie allemaal dus echt mega leuk. Dus vandaag is dan zo'n dag dat ik een keer een ander paardenspel wil spelen. Dus nee jongens, ik ga zeker niet stoppen met de Star Stable update video's. Maar ik wil gewoon de saaie updates wat meer afwisselen met vet leuke paardengames die er ook nog bestaan. Oh, moet ik met deze praten? Ja, oké, yes, het is gelukt. Oh, deze vent die rent vet snel weg. Wacht, ik moest jou volgen. Dat was de opdracht en hij ging nou de deur openen. Dus dan kan ik eindelijk naar binnen waar ik zo graag naar binnen wilde. Level 1 compleet, yeah! Oké, top. Nou, doe de deur open dan. Oh, er gaat wat gebeuren. Oh, huh? Oh, ik heb er nu nummer 2 af. Maar kan ik dan nu ook gewoon letterlijk één dingetje overslaan en dan gewoon hier beginnen? Nou, weet je, we doen wel eerst Jorvik Stables. Want dat klinkt, ja, alsof we naar de stallen van Jorvik gaan. Yes, dat zou leuk zijn. Oh, ja. Oh, boy, oh. Oh, nou, ik moet zeggen, het ziet eigenlijk nog best wel goed uit voor een hele oude Star Stable. Maar dit is dus de Jorvik stal, zoals we die dus van nu kennen. Maar dan vroeger, hoe het er dus vroeger uitzag. En, oh ja, dat is natuurlijk ook een groot verschil met de Star Stable van nu. Dit is allemaal niet online, dus ik kan jullie nergens zien en ik ben gewoon letterlijk in mijn eentje aan het spelen. Maar hier staat dus inderdaad dat huis, ja, zoals in de echte Star Stable. Oh, en dit klopt ook wel. Ja, kijk die rijbak. En dan ga je daar naar die grote dressuurbak. Oh, maar daar kan je dus nou niet heen. Ja, het is wel iets anders, maar het
lijkt er wel heel erg op. En hier die stallen, ja, die zijn daar ook zo. En daar vet grote bergen. En hier staat normaal gesproken de stal waar je dus in kan en die paarden kan verzorgen. Maar die paarden die staan er dus nou niet. Oké, ik moet op zoek naar de stallen. Maar goede vraag, want ik heb eigenlijk geen idee waar de stallen dan zijn. Maar hier gaat ook nog een pad, dus misschien zit hier wat achter verstopt. Oh, nee, precies niks. It's the big door right there. Welke big door? Ik zie vet veel big doors en ik heb ze allemaal geprobeerd, maar wacht, wie moest ik eigenlijk zoeken? Oh, Linda. Oké, Linda, waar ben jij? Oh, huh? Het is gewoon hier, maar je moest erop klikken. Ja, dat had je even moeten zeggen, meneer, want daarom heb ik dat hele pand lopen afzoeken. Maar we zijn er. Oh, wow, deze stallen zien... Oh, ik ben ook gewoon opgesloten nu. De stalldeur is gewoon dicht, maar deze stallen zien er best wel cool uit. Ja, op zich... Nou, de paarden hebben eigenlijk vrij weinig ruimte, want ze kunnen amper hun kont keren. Maar het ziet er wel heel erg leuk uit. En hier kunnen we nog naar beneden, naar de krotten van Star Stable. Huh, waar ga je helemaal naartoe als je hierheen gaat? Oh, huh, een soort random zwembad voor paarden met een gouden ster. En ik weet nog steeds niet wat we daarmee moeten, maar het ziet er wel cool uit. Ik denk dat ik moet praten met haar, want zij is letterlijk de enige levende ziel samen met dat paard in deze stal. Dit is heel tragisch. Iets is niet goed met dit paard. Oh, oké. Wat is er mis met hem? Hij heet Starshine. Hé, dat kennen wij ook, Starshine. Hij wil niet eten, drinken of iemand bij hem laten. Het is niet goed. Nee, dat vind ik dan ook. Ik denk dat we hem moeten laten inslapen. Nou, oh, laten we dat nog maar even niet doen in een paardenspel. Dat vind ik een beetje sneu. Hallo bro. Oh, wat? Dat paard stinkt ook gewoon. Of hij is al half dood, want er zitten al gewoon vliegen bij daar. Oh, dat is wel heel sneu. Nou, ik kan dit paard dus niet uit de box laten, want hij kan niet open, zoals op Star Stable zeg maar altijd kan. Dus we gaan weer naar deze Herman, meneer. Kun jij please even dat paard redden, want hij gaat zeg maar bijna dood. Oh, ja joh. Dat paard gaat zeg maar bijna dood. En dan ga ik er op paard rijden. Dat is ook niet echt heel handig. Als het goed tussen jou en Starshine gaat, dan heb ik een plek in de manege. Dus ik moet mijzelf nu gaan bewijzen. Maar ik snap het niet, want letterlijk 5 minuten geleden, toen ging het nog slecht met dat paard. En oh nee, dan komt die rare vent weer aan. Oh ja, hij zei natuurlijk van, ik kom straks weer bij jullie terug. En nou is hij weer terug. No! Arm paard. Starshine ziet er erg nerveus uit. Lisa, als je op hem stapt, moet je hem eerst rustig maken. Oh, oké. Waarom staat deze enge vent hier? Alsjeblieft, ga weg met je zweverige benen. Wat moet ik hier met hem? Nou, wacht, er kwam een icoontje met een hand. Wat moet ik daarmee? Even... Oh ja, hier. Moet erop blikken? Oh, ik ben hem aan het aaien. Oh yeah, paard, al jouw ziektes en alles verdwijnt nu omdat ik jou aan het aaien ben. Oh, het is nog echt zo ook. Oh, ja. Ik heb hem beter gemaakt met mijn aaibaarheid. Oh, ik zit op dat paard nu. Ja. Ik rij op een Star Stable paard. Maar dan heel erg oud. En de camera is ook super dichtbij. Want ik zie mijn paard dus gewoon niet eens van de voorkant. Hallo? Ken je dat hoofd? Trouwens, het zadel en dat dekje, dat lijkt heel erg op die oude zadels van het Star Stable spel. Je ziet echt wel veel gelijkenis. Ik vind het echt heel erg leuk. Het lijkt heel erg op elkaar. Alleen, ja, dit is natuurlijk wel een stukje ouder dan het andere. Nou, zo te zien gaat het best wel goed. Oh ja, hij zegt ook very nice. Hup, hutsen. Ik ben van mijn paard afgestapt. Mag ik nu in jouw manege, Herman? Oh, trouwens, kijk eens even. Wat een publiek er ineens is bijgekomen. Oh, ik ben verplaatst naar de large paddock. Naar de grote paddock waar de wedstrijden altijd zijn. Oké. Maar zien jullie het ook? Oh, nu wil ik eigenlijk ook daarheen. Waar gaat die geheime tunnel naartoe? Dat ziet er cool uit. Maar we zijn nou dus in de grote Jorvikbak in Jarlaheim. Weet je wel, waar vaak wel eens die evenementen zijn en zo in die tribune. Die is toevallig ook vorige week geüpdate. En nu moet ik daar dus een springwedstrijd te doen. Deze rijbak die lijkt ook best wel erg op het spel van nu. Alleen ja, nu is het gewoon heel erg vernieuwd. Hoe moet ik trouwens springen? Want ik moet dus springen nou over die hindernissen. Maar, oh, oh, het is zo dichtbij. Ik sprong alleen een beetje zijwaarts over die hindernis. Nou, oké, dan gaan we het nog een keer proberen. En, wow, ja, het is gewoon gelukt. We kunnen springen, meneer Starshine. Maar dan kan ik trouwens toch ook gewoon hier overheen, of... Oh, ja. Huh? Yo, ik ben eruit. Ik kan nu wel door die tunnel heen, want daar wil ik heel graag naartoe. Maar laat ik eerst eventjes de missie goed afronden, want straks gaat het hele spel weer crashen. Zeg maar, hoe het beeld draait en beweegt, word ik in mijn hoofd er wel wat draaieriger van of misselijker. Niet echt misselijk, maar een beetje draaierig in mijn hoofd. Ik weet niet of jullie dat ook hebben, maar dat valt me wel een beetje op. Het is dan wel verbeterd in hoe de camera en alles beweegt. Oh, dat paard zei, ik voel dat er iets fout gaat gebeuren, iets erg. En nou ineens gaat die fan zich ermee beboeien. Maar ik denk dat er zo meteen iets fout gaat. Want dat paard voelt dat er iets niet goed is. En dat paard zal vast wel weer gelijk hebben. Oh, wat gaat er gebeuren? Er komt een filmpje. Dat betekent... Ah, niet veel goed. Oh, wat? Nee! Oh, hij gaat dood! No! Nee! Nee! Dit kan niet, want we zijn aan het begin van het spel. Oh, wat is het erg. Mijn paard is gewoon aan het doodgaan. Oh,
Oh, wat? Wat moet ik doen? Help me, Lisa. Dit is waar ik bang voor was. Ja, hallo, jij gaat op de grond liggen. Maar dan moet ik je helpen. Oh, nee. Nou, dit wist ik echt niet. Kijk dan, hij is gewoon aan het slapen. Nou, dat hebben we op de normale Star Stable ook nog helemaal niet gehad dat de paard zomaar dead neervalt. Oh, hij is nou in de box. Maar hij is gekrompen. Of is hij aan het liggen? Ik dacht dat ik hem moest helpen. En ineens is hij gewoon, boem, getransporteerd naar de stal. Maar is hij gewoon aan het chillen nu? Oh ja, hij ligt in de stal. Oh, met zijn benen buiten de stalwand uitgedrukt. Maar daar ligt hij. En hij stinkt weer, want er zitten allemaal rare vliegjes boven zijn hoofd. Oh, nu staat weer die rare vent erbij. Waarom komt hij de hele tijd? Elke keer als hij erbij is, dan gaat er wat fout. Dus ik hoop niet dat Starshine nu echt dead gaat. Oh, die vent zegt nou, is het niet beter om de paard in te slapen? En gelukkig zegt Herman, nee, dat wil ik niet. Ik wil dat je weggaat, alsjeblieft. Oké, gaat hij weg? Ja. Lekker voor je, het paard is niet dood. Ha, ook wordt gebeld. Nou ja, sinds wanneer kan je gewoon gebeld worden in dit spel. Level 2 is compleet. Wow, yeah. Ik weet niet wat ik heb gedaan, maar het paard leeft weer. En nou is het level compleet. Oh, oké, we kunnen nu verder. Maar dan ben ik eigenlijk benieuwd. Kunnen we dan gewoon een random ander level aanklikken wat hier staat? Dan gaan we... Oh ja. Oh, ja, maar dat vind ik niet leuk. Wacht, dat wil ik niet. Nou heb ik ineens allemaal levels overgeslagen. Maar dit is misschien leuk om te bewaren voor een andere video. Ja, maar nou hebben we allemaal spoilers. Maar please, ik wil terug. Oh, wacht, er gebeurde wat. Oh, daar kijk ik naar, joh. Er zit gewoon een paard in de hens. Dit is echt zo bizar. Nee, wat dit spel is, joh. Ik heb geen idee. Ik ben helemaal in de war. Oh, ik heb het gevonden. Ik ben nu ineens bij level 3. Het level waar we dus naartoe moesten. En ik ben zo te zien nu dus in de school, maar in het donker. Dus ik ben soort van ingebroken. En ik moet naar de bibliotheek en daar Linda ontmoeten. Maar er loopt er gewoon letterlijk een bewaker rond. Oeh, hij komt al aardig hierheen met zijn zaklamp. Het is echt wel een heel spannend paardenspel. Wat je soms wel eens mist in de echte Star Stable, heb je hier dus wel gewoon die spannende verhaallijnen en allemaal enge mensen. En paarden die ineens omvallen. Dat is allemaal best wel spannend. Wacht, wat zou er gebeuren als we door deze bewaker gevangen worden genomen? Oh, wacht. Heeft hij mij nou gezien? Oh, wacht. Huh? Maar hij zag me nog niet eens. Oké, nee. Oh, wow. Nou ja, hij kon mij nog niet eens zien. Want hij keek eigenlijk niet eens naar mij. Wacht, gauw wegwezen. Oh, huh? Werkt dit? Oh nee. Restart mission. Oh, moet ik nou opnieuw beginnen bij level 3? Maar wat ik net dus eigenlijk wilde zeggen, is dat dit spel dus zo super groot is dat de video echt nog wel urenlang kan duren. En ik vind het dus heel erg leuk, maar dit is de allereerste keer dat ik het nieuwe spel speel. Dus ik zou zeggen, laat zeker even in de reacties weten of ik nog een tweede deel wil maken, want dat lijkt mij in ieder geval heel erg leuk. Maar laat dan ook even zeker weten in de reacties wat jij van het spel vindt en of ik er meer video's van moet maken. En als het zo is, nou doe dan ook een duimpje omhoog en abonneer op mijn YouTube kanaal, want ik maak nog veel meer Star Stable video's. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken. En wie weet, tot ziens in de volgende Starshine Legacy video. Doei doei!